Deze video was echt de moeilijkste van allemaal om te maken. Hallo iedereen, ik ben Stien en leuk dat je kijkt naar deze nieuwe video op mijn kanaal. Na groot succes van deel 1 en deel 2 komt hier deel 3 van musers of ja, TikTokkers nadoen. Omdat jullie die video's altijd super leuk vinden. Doe alvast een duimpje omhoog, want bij de 4000 duimpjes omhoog komt er misschien een deel 4. En vergeet niet te abonneren, dat doe je gewoon door op de rode abonneerknop te duwen. En naast de abonneerknop staat ook een belletje. Als je daarop klikt, dan blijf je altijd op de hoogte wanneer ik een nieuwe video post. Laten we nu maar snel beginnen met de video. Let's go! Voor de mensen die mij nog niet volgen op TikTok, dit is mijn account. Ga het zeker volgen. De eerste TikTok die ik ga nadoen is van een super goede vriendin van mij, namelijk Steffi. En Steffi heeft super leuke video's, is ook echt een super lief meisje. Dit is haar account. En ik ga deze TikTok van haar nadoen. Tell them other girls, they can hit the exit check, please. Cause I finally found a girl in my dream. It's much more than a Grammy Award. That's how much you mean to me. You could be my it girl. Baby, you're the shit girl. Loving you could be. In de video staat ze voor een kerstboom en ik heb geluk, want mijn kerstboom staat nog in mijn kamer. Dus ik ga dat daarvoor gewoon doen. En ik ga ook dezelfde outfit aandoen. Zo, ik ben Steffi en ik heb zelfs ook zo een kettingje. En ongeveer dezelfde kleren, dus ik ga nu beginnen met opnemen. Let's go! Oké, de video is klaar en ik vind hem echt wel goed gelukt. Het was niet zo moeilijk om na te doen, dus hier is het resultaat. Tell them other girls, they can hit the exit check, please. Cause I finally found a girl in my dream. It's much more than a Grammy Award. That's how much you mean to me. You could be my it girl. Baby, you're the shit girl. I mean, you could be. De volgende video die ik ga nadoen is van Lisa en Lena. Of course, ik doe het echt in elke video en ook dus in deze. En ik ga deze nadoen. I wanna know when I'm looking at you that you don't only see the things you want to. Cause I'm not perfect, I'm flawed. And if you don't like that, get lost. Cause I don't want it if it's fake, I don't want it if it's just for show. Ik ga nu ongeveer dezelfde kleren zoeken als Lisa en Lena. Let's go! Ik ben er helemaal klaar voor, dus ik ga nu naar een witte muur gaan om de TikTok op te nemen. Oké, ik ben klaar met de video van Lisa en Lena en ik vond het echt super leuk om te maken en hier is het resultaat. De volgende TikTok die ik ga maken is van een Nederlandse muser en ze is ook een YouTuber, namelijk Nina Houston. En ik ga deze nadoen. Al die boys, ja, ze willen mee, maar dat gaat niet zo makkelijk. Ik ben op mijn money, waar is all the way? Ja, mijn sonny is verraderlijk. Ja, mijn sonny is verraderlijk. In de video heeft ze krullen in haar haar. Dus dat betekent dat ik dat ook moet doen, dus ik ga nu mijn haar krullen. Let's go! Oké, ik ben klaar. Ik heb krulletjes in mijn haar, oorbellen, de juiste outfit. Dus ik kan direct beginnen aan de video. Ik denk dat hem gelukt is, dus hier is hij. Al die boys, ja, ze willen mee, maar dat gaat niet zo makkelijk. Ik ben op mijn money, waar is all the way? Ja, mijn sonny is verraderlijk. Ja, mijn sonny is verraderlijk. De laatste TikToker die ik ga nadoen is
Holly. En ik hou echt van haar video's. Ik volg haar nog niet zo lang, maar ik vind haar video's echt super leuk en ik ga deze nadoen. Life is a journey where you stumble and fall, but I'm okay when I lie down in your arms. En waarom ik deze video heb uitgekozen is omdat ik echt exact dezelfde pull heb als zij aan heeft in de video. Dus die ga ik nu aandoen. Tada! Oké, deze video was echt de moeilijkste van allemaal om te maken. Vooral de timing vond ik echt heel moeilijk. Ik ben wel tevreden met het resultaat, dus hier is die. Life is a journey where you stumble and fall, but I'm okay when I lie down in your arms. Zo, dat waren de 4 TikToks die ik heb nagemaakt. Welke was jouw favoriet? Laat het zeker weten in de reacties. En vergeet ook zeker geen duimpje omhoog te doen, want bij de 4000 duimpjes omhoog komt er een deel 4. Laat ook weten in de reacties welke musers of ja, TikTokers ik de volgende keer moet nadoen. Tot de volgende keer. Dag. Hallo iedereen, ik ga Justine. Nee, het moet lukken. Ik draai je om. Vandaag ga ik iets doen. Wat ga ik doen?